Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Hendrien van Walbeek en deze keer hebben we het over een passie voor Chinese geneeskunde en acupunctuur, denk ik. Ja, klopt. Welkom Anna in de studio. Dankjewel. Ja. De eerste vraag natuurlijk, wie is Anna? Wie is Anna de Jong? Ja, nou, ik ben dus Anna de Jong, 32 jaar oud. Ik woon nu 4,5 jaar in Oostburg, samen met mijn partner Laurens. En ja, zoals je al zei, ben ik acupuncturist. Ja. Ja. Je zegt 4 jaar woon je nog maar in Oostburg. Dat betekent dat je niet van hier, Oostburg, vandaan komt, zeg maar. Nee. Vertel. Ja, dus nou ja, het klinkt een beetje raar, maar ik kom eigenlijk nergens vandaan. Want ik heb al op 6 verschillende plekken gewoond. Oké, ja. Mijn ouders die zijn gewoon Nederlands, maar ik ben in Manchester in Engeland geboren. Oké. Mijn ouders waren allebei expats voor ABN AMRO. En het was niet de bedoeling dat ik daar geboren zou worden. Mijn ouders stonden op het punt van verhuizen naar Oostenrijk, maar ik kwam 2 maanden te vroeg. Dus toch nog daar geboren en zodra ik mocht vliegen naar Wenen verhuisd. Ja. Tot een jaar of 3 daar gebleven. Toen zijn we nog naar Texas Dallas verhuisd, ook weer voor mijn ouders hun werk. En toen ik 7 jaar oud was, ben ik weer in Nederland komen wonen en dat was in Amsterdam. Dus in Amsterdam merendeel van mijn leven doorgebracht tot mijn 19e en toen ben ik in Alkmaar gaan wonen. Oké. Ja, en in Alkmaar dus mijn huidige partner leren kennen en geëmigreerd voor de liefde naar Oostburg. Ja. Zo voelt het af en toe wel. Ja, ik kan me er wel iets bij voorstellen dat je dat zegt. Maar inderdaad, je komt overal vandaan. Je hebt niet echt een oorsprong, zeg maar. Een wereldburger. Ja, je bent een wereldburger. Ja. Nou ja, goed, daar zijn er meer van in deze wereld natuurlijk. Ja. Maar je bent naar Oostburg gekomen. Je hebt bij Defensie gewerkt. Klopt. Ik leerde mijn partner kennen, die werkte bij de marine. En ik zelf stond ik net op het punt om bij de landmacht te beginnen. Mm-hmm. En het was eigenlijk altijd een droom van mij om naar Defensie te gaan. Ik hou er heel erg van om mensen te helpen. Nou klinkt dat niet gelijk iets dat je aan Defensie denkt. Maar toch je land helpen of andere mensen helpen waar er oorlog is. Daar je steentje kunnen bijdragen. Dat was eigenlijk altijd wel iets wat ik in mijn hoofd had. En toen ben ik inderdaad na mijn studie pedagogiek ben ik bij de landmacht terechtgekomen voor opleiding tot officier bevoorrading en transport. Mm-hmm. Dat is wel heel wat anders. Heel wat anders dan pedagogiek en ook dus nu de acupunctuur. Maar goed, het leven is ook een pad en je komt uiteindelijk wel terecht waar je hoort te zijn. Maar daar ben ik aan begonnen, in Breda is dat, de KMA. En toen ik daar begon, ging het eigenlijk allemaal hartstikke goed. Het is een hele pittige opleiding en er wordt veel van je gevraagd, wat ook logisch is. Maar op een gegeven moment zei mijn lichaam, time out, dit trek ik niet meer. Nee. Dus mijn knieën die vielen om de beurt soort van uit. Die deden het gewoon niet meer. Alle zware bepakking en alle 2 keer per dag sporten. En oneffen terrein lopen en rennen. En noem het allemaal maar op. Jouw lichaam vond dat niet een goed idee? Nee, er was niet voldoende rust naast de beweging, zeg maar. En dus eerst mijn knieën, toen mijn rug. Toen ook heel veel last van mijn buik, heel veel buikpijn. En eigenlijk een soort algehele malaise op dat moment. Dus toen ben ik ook uitgevallen daar. Ik heb nog wel dat noemen ze daar dan revalideren. Ze proberen je nog te revalideren, dat je toch weer terug kan. Maar er was eigenlijk geen zicht op wanneer mijn klachten voorbij zouden zijn. Omdat ze ook niet echt een oorzaak konden vinden. Ja, er was natuurlijk niet echt 1 specifieke trauma of ongeluk geweest of iets dergelijks. Het begon ergens, maar het verspreidde zich, als ik dat dan zo hoor, over de rest van je lichaam, tussen aanhalingstekens. Dat is niet helemaal zo, maar het lijkt verder te kruipen. Ja. Hoe ga je er dan mee om? Ja, en op dat moment was het heel lastig, omdat niet alleen je lichaam geeft voor je gevoel op
Maar ook je droom valt een beetje in duigen. Hè? Dat ook, ja. Ja, dus het was eigenlijk een combinatie van zowel psychisch, emotioneel en het fysieke component. Dus ja, dat was voor mij toen wel echt heel lastig. Ik ben er toen natuurlijk weggestuurd als het ware. Hè. Je krijgt gewoon eervol ontslag. En toen ben ik eerst met het stukje... Ja, ik heb gewoon een andere baan gevonden om mijn rekeningen te betalen. Dus de eerste beste baan die me aannam, ben ik gewoon gaan doen om maar verder... Je moest wat. Je moet wat, hè. Ja. En toen ben ik bezig gegaan met mijn fysieke klachten. Maar dat is een lange weg geweest. Ja. Maar Dus... uiteindelijk ben je op een pad terechtgekomen waarbij je... Ja, een oplossing wil ik niet zeggen, maar toch iets gevonden waardoor je bijdrage aan een stuk gezonder lichaam. En dat je die hier ook, wat mij betreft, ik zie niet dat er nu klachten zijn, laat ik het zo zeggen. Dat je er redelijk gezond uitziet, tussen aanhalingstekens. Oh. Ja, klopt. Dus eerst toen met mijn fysieke klachten, zoals iedereen, je gaat naar de huisarts, er bloed wordt geprikt, misschien nog een paar extra onderzoeken gedaan. En daar kwam eigenlijk gewoon niks uit. Je hebt nergens last van, of je hebt wel ergens last van, maar we kunnen niks vinden. Dus in principe heb je niks. Aan de ene kant is dat heel fijn, want je wil natuurlijk niet een of andere enge ziekte of iets vergelijkbaars. Maar je wilt toch een antwoord, want je kent je lijf zelf het beste. Je zit er zelf in. Ja. En je weet dat er gewoon iets niet klopt. En dat het niet is hoe het hoort te zijn. En ik was op dat moment 25 en ik kon gewoon helemaal niks meer behalve werken en slapen. Best jong. Ja, en toen had ik gewoon zoiets van, de westerse geneeskunde, daar ben ik geweest. Die heeft me geholpen tot zover dat zij kunnen. Ja. Dat is nu klaar. Dan ga ik nu een ander pad inslaan. En dan ga ik eigenlijk naar de, ik zeg zelf altijd complementaire geneeskunde. Ja, maar dat vind ik altijd passender. Ja. Ben ik gaan kijken. En wat dingen geproefd en geprobeerd. En uiteindelijk bij de Chinese geneeskunde uitgekomen. Ja. En dat is het eerste wat, ik denk 80% van mijn pijn weg heeft gehaald toen. Mooi. Ja, toen kon de opbouw weer beginnen. En is dat dan dat jij daar op het internet aan het zoeken bent geweest en daar een oplossing hebt gevonden? Of hoe ben je daar uiteindelijk mee omgegaan? Ja, inderdaad wel op internet. Dus dan komen soms gewoon advertenties op je pad. Of je ziet een artikel of een filmpje. Of je zal het wel kennen dan de rabbit hole op internet. Ja. En eigenlijk kwam ik eerst in aanraking met massage. Dus dat is eigenlijk eerst waar ik mee begonnen ben. Zowel om het zelf te ontvangen als te leren daarna om het aan anderen te geven. En toen zocht ik naar nog meer verdieping. Massage kan best wel wat, maar tot een bepaalde hoogte. En toen ben ik eigenlijk gaan kijken van, wat ligt er dan nog verder achter? En toen kwam ik inderdaad in de Chinese geneeskunde. Want die bestaat uit meerdere pijlers, waar massage dus eentje van is. Acupunctuur, kruiden, voeding en Qigong. Qigong is een bewegingsleer. Heel veel mensen kennen vaak wel Tai Chi. Daar is het eigenlijk de grondslag van. En ze zeggen eigenlijk in China dat als je die 5 combineert, dat je dan de ultieme gezondheid eigenlijk hebt. Kunt in handen hebt om het te kunnen. Ja. Dan moet je het wel goed doen natuurlijk. Want als je het weet, moet je het ook wel doen. Klopt. Maar dat als je die allemaal zou doen op de juiste manier, dat je dan heel erg oud kan worden. Ja. Op een prettige manier. Nou, ik denk dat meerdere mensen dat natuurlijk al wel bewezen hebben in de afgelopen jaar. Maar de Chinese geneeskunde is natuurlijk ook iets wat eigenlijk al 3000 jaar bestaat. Klopt, bestaat al heel erg lang. Voor zover ik geïnformeerd ben. Ja, klopt. Bestaat al ontzettend lang. En vroeger was het zelfs zo dat je in een dorp had je dan gewoon de arts. En die betaalde jij op het moment dat je gezond was. En op het moment dat je ziek werd, dan stopte je met betalen. Want dan was het zijn kunst om jou zo snel mogelijk weer beter te krijgen. Ook wel een hele mooie insteek eigenlijk, toch? Kan je je nu absoluut niet meer voorstellen. Maar je zei net een aantal pijlers in die Chinese geneeskunde. Weet je, we hebben natuurlijk ook emoties. Ja. Ik word ook wel eens boos, ik ben ook wel eens gefrustreerd, ik ben ook wel eens happy, ik ben ook wel eens... Dat heeft invloed op mijn gesteldheid, zeg maar. Zeker.
Ja, dit is echt een holistische wijze. Hè. Dat is ondertussen een beetje een containerbegrip. Maar eigenlijk dat ze niet alleen naar fysiek leed kijken, maar ook emotioneel. Je maakt op een dag veel meer emoties mee, op positief, negatief en alles ertussen. Dan dat je van een trap afvalt, of dat je een auto-ongeluk hebt, of een sportblessure oploopt. Dat doe ik niet dagelijks, nee. Nee, dus als je dus die emoties zijn eigenlijk veel belangrijker, wat het met jouw lichaam doet. Maar ook invloeden als het weer, de seizoenen die wisselen. Kunnen ook ontzettend veel invloed hebben. Seizoenen vind ik niet zo erg, maar ik bedoel de hoeveelheid regen op dit moment. Dat heeft ook wel invloed op een hele hoop mensen. Absoluut. Ja. Als je ziet dat die zon blijft nu gewoon best wel lang uit, dat doet wat met mensen. Ja. Maar ook dat de lente weer komt, na de winter. Winter is natuurlijk eigenlijk een tijd van terugkeer. Je moet eigenlijk terug je holletje in om weer op te laden voor de lente, wanneer alles weer gaat bloeien en groeien. Ja. En je ziet dat in een wereld waar wij in leven, waar alles 24/7 maar doorraast, zie je dat heel veel mensen het in de winterperiode ook gewoon erg lastig hebben. Ja. Maar je hebt uiteindelijk daarmee je eigen klachten voor een stuk verminderd kunnen krijgen, zeg maar. Maar je bent zelfs zo ver gegaan dat je natuurlijk uiteindelijk ook de studies in bent gaan doen. Ik bedoel, we zien, wat was het ook weer? Johnny zien we hier staan. Maar ook de dikke boeken zien we daar staan natuurlijk. Ja. Dat je daar natuurlijk je kennis daarin ook enorm verrijkt hebt. Zeker. Ja, en toen ik zelfs begon, ik heb eerst een opleiding gedaan, die is officieel 4 jaar. Ik heb alleen het eerste jaar gedaan. Dat was eigenlijk alles behalve acupunctuur, want ik zei, dat ga ik niet doen, dat is niks voor mij met die naalden. En na dat jaar dacht ik, nee, ik moet dat doen. Ik moet daarheen. Dus zo zie je ook dat je er naartoe geleid wordt. Ja. En het is begonnen inderdaad met een zoektocht voor mezelf. Maar dat heeft zich uiteindelijk ook omgedraaid naar gewoon heel erg graag anderen willen helpen. Ik vind dat je geen genoegen hoeft te nemen met klachten die wij ondertussen al als van normaal beschouwen. Denk aan hoofdpijn of eczeem of niet goed kunnen slapen. Of bijvoorbeeld vrouwen die zwanger zijn, die de eerste 6 maanden alleen maar moeten overgeven. Ja, weet je, daar zijn gewoon goede middelen voor om in ieder geval te verminderen. Het hoeft misschien niet weg te zijn, maar ook de meeste van mijn klanten die zeggen van nou, mijn pijn zit op een 8, maar als jij hem naar een 5 kan krijgen, dan ben ik al zo gelukkig. Dan heb je eigenlijk al een halve of een hele wereld gewonnen, omdat je dan beter door je dag heen kunt komen. Ja, en je merkt ook, het gaat niet alleen om de klacht behandelen, dat is natuurlijk wel het belangrijkste, maar je merkt dat mensen missen de aandacht. Je komt bij de huisarts, je hebt maar 5 of 10 minuten, je mag maar 1 klacht bespreken. En daarna? En daarna move en dan is het klaar, volgende. Dat gezegd wel, Ja, weet je, en iemand komt, je neemt een uur de tijd voor, je luistert naar het verhaal, weet je, je hebt veel meer begrip voor wat er gezegd wordt. Ja. En wat er ook bij komt kijken is dat in de Chinese geneeskunde kan bijvoorbeeld brandend maagzuur en een pijnlijke teen kan met elkaar te maken hebben. Dat zouden wij hier niet in eerste instantie niet bedenken eigenlijk. Nee, dus heel veel mensen denken, ik heb van allemaal dingen last en een beetje dit en een beetje dat. En het klinkt allemaal zo raar, maar het hoeft helemaal niet raar te zijn. Ja, het kan juist een heel duidelijk beeld geven. Er zijn natuurlijk heel veel dingen die aan elkaar verbonden zijn in het lichaam. Ik bedoel, wat dat gaat, is het een heel magisch instrument waar we in zitten. Waardoor die bepaalde individuele kleine dingetjes, een zere teen en een zere oor, wel met elkaar te maken zouden kunnen hebben. Dat hoeft niet, maar het kan natuurlijk ook toeval zijn. Ja. Maar er wordt natuurlijk veel meer verband gelegd tussen de klacht en de oorzaak. Ja, en heel vaak vragen mensen ook aan mij van, wat doet acupunctuur nou eigenlijk? Ja. En dan denk ik, dat is eigenlijk altijd wel een hele goede vraag. Want je steekt gewoon naalden in iemand en iemand denkt, hoe helpt mij dat nou eigenlijk? En hoe ik het altijd uitleg is dat je lijf heeft gewoon allemaal fabriekjes, allemaal een soort van kleine systemen, circuits. Ja. En het kan wel eens zijn dat er iets vastloopt of dat er iets niet lekker stroomt. En dat in de keten
gaat dat dan allemaal achteruit. En wat je met die naalden eigenlijk doet, is je zegt tegen het lichaam van... hé, jij moet hier weer eens een keer aandacht aan gaan besteden. Ja. Want dit staat al zo lang stil. Dat is niet de bedoeling. Jij moet je daar weer eens op gaan richten, want dat klopt niet. Of ik zeg ook wel van dat het een soort kruispunt is met stoplichten. En je zegt, nou, dat stoplicht mag weer op groen. Ja. En dan mag de rest even op nu even niet. Ja. Maar dan kan dat weer doorstromen, waardoor uiteindelijk weer alle stofjes die we nodig hebben op bepaalde plekken in ons lichaam natuurlijk goed kunnen roleren, om het dan zomaar te noemen. Ik ben natuurlijk ook geen arts. Hey, moet je luisteren, jij doet dat nu vanuit huis voor een belangrijk deel van je tijd. Ik bedoel, alles wat je geleerd hebt, alle studies die je toegepast hebt, heb je zodanig gevormd dat je ook dit aan andere mensen kunt doen. Ja. Dus dat is heel erg fijn. Maar jij doet daarnaast ook nog iets bij een groot bedrijf in de regio, zeg maar. Als vitaliteitscoach. Klopt. Bij een bouwbedrijf hier in de buurt ben ik 1 dag in de week vitaliteitscoach. Kijk. En dat is een hele grote, leuke uitdaging. Om werknemers gezond te houden, zeg maar. Ja, en dat echt in het breedste zin van het woord. Hè. Dus vitaliteit heeft niet alleen maar met voeding en sport te maken, maar ook met ga jij met plezier naar je werk? Is er een goede werk-privé balans? Heb jij bijvoorbeeld nog ambitie om door te groeien in een bedrijf? Ja. En wat heb je daar dan voor nodig? Of wil je dat juist helemaal niet? Want dat kan ook. Ja, dus dat zijn dingen waar ik me mee bezig hou. Dat kunnen bijvoorbeeld 1-op-1 gesprekken zijn. Dus er kan echt iemand zijn die bij mij komt met een hulpvraag van... ik had laatst iemand die zei, ik wil assertiever worden. Ik durf eigenlijk niet tegen mijn collega's te zeggen als ik het er niet mee eens ben... of als ik vind dat het werk toch niet goed gedaan is. Nee, wil ik niet doen. Ja, precies. Dus dat zijn hele mooie dingen. Ja. Maar ook bijvoorbeeld een fietsplan initiëren. Ja. Beleidsmatig dingen opzetten. En dat zijn natuurlijk wel dingen van de lange adem. Dat zijn de moeilijkste dingen om in een bedrijf door te voeren. Want dan komt het echt op een stukje communicatie aan. En dat blijft altijd erg lastig. Ja. Jouw bedrijf heet Anatomie, naar Anna natuurlijk. Klopt. En dat gaat natuurlijk om onze Johnny hier. Gaat dat daar natuurlijk een beetje over? Ja, ik heb hem Anatomie genoemd. Sowieso omdat mijn naam er natuurlijk in zit. Maar ook... ik vind mezelf altijd een beetje een detective. Ik hou ook van crimies en recherche en dat soort dingen. En eigenlijk als je bij zo'n serie zo'n bord hebt met allemaal foto's en lijntjes en pinnetjes. Nou, dat is wat er in mijn hoofd gebeurt. Ja, dus dat ik echt iemand zijn hele anatomie bekijk. En dat ik echt ga kijken van wat is bij jou nou de sleutel om... tot een verbetering of oplossingen te komen, zeg maar. Ja, wel heel mooi gevonden. En vooral het feit dat je zegt... ik ben een soort van detective van een andermans lichaam. Vind ik wel heel mooi. Ja. Als je zelf inderdaad het antwoord niet meer weet... en uiteindelijk zodanig aan het zoeken ben geraakt door allerlei omstandigheden... is het inderdaad heel fijn als iemand inderdaad zeer veel vragen stelt... om dat inderdaad op een goede manier te kunnen... tussen aanhalingstekens ontleden, zeg maar. Ja, en ik kan het dan ook gewoon niet loslaten. Want dan denk ik weet gewoon zo erg hoe het voelt... dat je gewoon een keer een antwoord wil hebben op je vragen. Ja. Dat ik dat dan ook heel graag anderen daarbij wil helpen. Ja. En dan kan ik het ook niet loslaten. Dus vandaar die dikke boeken. Dus ik dan helemaal doorheen te spitten. Het weer terug te lezen. Heb ik echt wel alles bekeken. Heb ik elke... clue meegenomen. Ja, maar ik denk ook dat er heel veel... want dat zijn 2 hele dikke boeken... maar ik verwacht dat je er zelf nog wel meer hebt. Mm-hmm. Ik bedoel, elke keer als er iemand komt met een vraag... of een situatie... denk ik dat je ook regelmatig terug gaat kijken van... goh, hoe zit dit, hoe zit dat? Ja. Moet ik niet nog op allerlei andere dingen letten? Heb ik alles gevraagd? Ja. Waar het ook een prachtig mooi naslagwerk is... Ja, dat is ook wel mijn uitgangspunt. Omdat je ziet wel veel acupuncturisten die met protocollen werken. Of gewoon van iemand heeft dat soort klachten, deze punten, klaar. Maar dat is echt niet mijn visie. Ik wil echt op maat
werk. Elke persoon is anders. Iedereen is uniek. Iedereen heeft zijn eigen verhaal. En daar hoort een eigen behandeling bij. En het is als een ui, hè? Dus eerst wil je de pijn wat je nu hebt, dat wil je weg hebben. Ja. En als dat weg is, dan kan je echt de oorzaak gaan aanpakken. Ja. Mooi. Ja. Ja, het bedrijf, jouw naam Anatomie kunnen ze natuurlijk vinden op Instagram vooral, denk ik. Ja, dus als Instagram, men jou zoekt, Facebook, website, van alles. Dus, internet is groot zat, dan vinden ze jou vast. Absoluut, ja. In Oostburg inderdaad. En en ik hoop in de toekomst dat ik ergens ook bewijs van in een ziekenhuis of zo... wie weet. Ja, ik hoop echt dat... het is mijn droom voor de toekomst om daar de complementaire zorg met de westerse zorg, hoe we het hier kennen, om dat eindelijk een keer te verenigen en elkaar te ondersteunen. Inderdaad ondersteunen in datgene wat we allemaal doen. Ja. Ik vind het een prachtig mooie gedachte voor de komende jaren. Ja. Hartelijk dank dat jij hier jouw situatie, jouw verhaal wilde toelichten. Ik heb weer iets meer geleerd over Chinese geneeskunde. Ja. Ik wil de kijkers hartelijk bedanken voor het kijken en graag tot een andere keer.